De huis is van 1732. Dus een rijksmonument, zowel van binnen als van buiten. De laatste 20 jaar is hier heel veel mooi gerestaureerd, vooral via die Buisma Stichting. Die heeft ontzettend veel goed werk gedaan. En wij waren de tweede uit de Buisma Stichting die hier restaureerden. En om dan weer de boel verzakje te laten, toch soortwinning? Nee, dat is het niet weer. Die historie van Hallingen mag daar niet in die zin onder lijden dat we daar heel veel schade door ondervinden zullen. Dat je geen vergunning moet afgeven voor de komende 50 jaar, waar in feite niks aan kan gebeuren, aan de vergunning dan. Maar dat je het inderdaad in goed overleg en goede communicatie moet hebben. En goed moet monitoren, zodat het gevaar buiten de stad blijft. Ik vind het geweldig dat dit initiatief genomen is en dat ze zover binnen dat ze daar in de Kamer nou op attendeerd worden. Dat ze daar wakker gemaakt worden. Want ze mogen niet zomaar over ons cultureel bezit heen lopen. Dat mag niet.